Goedemiddag, we zijn hier op Ruiver. We staan hier op het Grote Plein voor het gemeentehuis. En we staan hier met burgemeester Bob Vostermans voor een hele erg hoge dennenboom. En hoe hoog zou die zijn? Een meter of 6, nou, 7? Hij staat ook wat hoger. Denk ik, ja. Dus, en in die boom hangen allemaal hele leuke ballen. En dat een beetje plat, met een draakje erop en met hele leuke teksten. Dus Ja. hoe is deze boom tot stand gekomen? Nou, inderdaad, mooi ingeleid inderdaad. Een boom vol met kerstballen. Met allemaal hele mooie wensen erop. En het idee wat we hadden toen we deze boom hebben hier laten poten. Of ja, is het poten, hè? We hebben hem hier neergezet. Ja. Maar het was heel kaal. En toen hebben we bedacht van laten we nou alle leerlingen van de groepen 8. We hebben 4 basisscholen in onze gemeente. Laten we die nou vragen om op al die kerstballen een mooie kerstwens te zetten. Ja. Nou, dat is heel positief ontvangen door die scholen. En alle leerlingen hebben daaraan meegewerkt. Het zijn ook heel veel ballen geworden. En die hebben we vandaag in de boom opgehangen. Met een hoogwerker zag ik net. Ja, dat klopt ja, want ja, het is inderdaad die 6 meter. Ja. Dus onze mensen van de buitendienst die hebben zich flink gegeven. En die hebben al die ballen van alle kinderen hebben ze mooi opgehangen. Nu staan op de meeste fijne kerstdagen, de beste wensen voor het nieuwe jaar. Maar eentje viel er me op. Jordi, dat is die. Nee, hier, die. Daar staat op, ik wens dat mijn oma een Schotse collie krijgt, want die vindt ze heel geweldig. Nou, als dat niet een leuke wens is van een kind om aan iemand anders, want dat is de kerstgedachte. Hè? Nou, zeker. En ik moet zeggen, ik heb echt met een glimlach een aantal van die boodschappen gelezen. Inderdaad, dat is wat u ook zegt van veel kerstgedachten. Wat ik mooi vond bijvoorbeeld, ik hoop dat mijn oma deze kerst niet eenzaam is. Dat zijn natuurlijk wel de dingen waar het ook om gaat deze kerst. Ja. Vrede op aarde. En voor mij sprong er dan ook eentje uit. Ja. En dat is wat minder een kerstgedachte, maar wel ontzettend waar wat mij betreft. Ik hoop dat PSV komend jaar kampioen wordt. En ik snap dat niet iedereen het daarmee eens hoeft te zijn die niet meekijkt of fluistert. Mij sprak het heel erg aan. Dus ja. Ze hebben er goed over nagedacht. Ja, hartstikke leuk. Wat gaat er met die ballen gebeuren als kerst en nieuwjaar voorbij is? Oh, dat is echt een hele goede vraag. Daar heb ik nog geen antwoord op. Ik kan me indenken dat we ze in ieder geval weer inzamelen. Al is het maar omdat het ook niet bij het groen mag. En dat we dan nog eens even goed nadenken of we ze inderdaad nog ergens een plekje geven. Zover hebben wij nog niet doorgedacht hier. Want op sommige staat de naam, maar niet op allemaal. Dus teruggeven, ja, dan kun je wel zeggen van... Maar ja goed, wat gebeurt er dan mee? Maar voor nu is het hartstikke leuk. En deze boom is, die is geplant, hè? Ja, nee. Die blijft staan, hè? Nee, dat is niet zo. Want er is namelijk beton gestort om hem vervolgens in te zetten. Ja. Ik kan een heel mooi verhaal maken, maar dat zou niet kloppen. Dus hij is ergens uit het bos gehaald, schat ik in. Ja. Ik denk bij een kweker. En hierna wordt daar biomassa van gemaakt. Schat ik ook zomaar in. Ja. Nou, dan komt hij dan goed terecht. Oké, van deze feestelijke boom bedankt. En terug naar de studio.